Friezen pakken soort medailles op WK afstand. Strijdburger van de bussen wil nummer 1 positie waarom. En recordtal deelnemers survival kost tillen. Het is maandje 4 maart, dit is de sport in Boppenslag. In het komende jaloeren omdenken voor de Friese sport. En Jonkendal neemt de onderwerpen die we dit weekend ook nog bij de wedstrijd in de topklasse Barendrecht Tjin Harkemasse Boys. Met onder meer deze komers voor Barendrecht. Van Dommelen is de namme. Een prima actie om spelen doelman Jacob de Vries. Het doel is leeg. Dadelijks meer oer deze wedstrijd. Dat aansen nou eerst reedrien. De Friese sportvrouw van het jaar, Irene Wust, grossierde in medailles op het WK afstand in Insel van Aron Weekend. Met 2 gouden en 2 zilveren medailles wie zij de absolute koninginne van het wereldkampioenschap. En met Bob de Vries van de Houlen wie er zelfs nog meer Fries succes in Insel. Het wie benamen de wieken van de gouden medailles van Bob de Jong en Irene Wust. Wust helle maar liefst 4 medailles. Zilver op de ploegachtervolging en de 1000 meter en goud op de 1500 en 3000 meter. Maar welke is nou de mooiste? De 3 kilometer was het meest verrassend, denk ik. En dat was natuurlijk een soort van zinderend slot. 1500 meter was er eentje die iedereen even verwachtte dat ik die binnen zou tikken. En daarom, ook omdat ik daar regerend Olympisch kampioen op ben, des te mooier dat het lukt. Ik wil ze eigenlijk niet met elkaar vergelijken. Ze waren allebei heel erg mooi. En deze dag maakt het 2 keer goud plus. Het wiek de wieken van Jillet Anema en zijn pupillen. Bob de Jong pakt goud op de 5 en 10 kilometer. Maar Bob de Vries doet het geweldig. Al had hij het mooie tankje onder de disqualificatie van de Kieft, die vierten wie zijn transponder van de tijdsmeting om te dwan. Bob de Vries zet wel een topprestatie del, toch tweede te eindigen op de 10 kilometer. Ja, echt fantastisch. Ik ben er echt dik tevreden mee natuurlijk. Ik was vandaag ook veruit hoogst haalbaar. Bob de Jong was echt een klas apart. En halverwege de koers kreeg ik het even zwaar, maar ik kon het gelukkig daarna nog redelijk vlak houden. Ik ben echt dik tevreden met zilver. Het belooft wat, hè? 2014 Sochi, want daar werk je in elkaar. Ja, natuurlijk. Nou goed, kijk, als je tweede wordt op een WK, dan is dat denk ik wel een reëel doel. En het is nu mijn eerste jaar dat het zo gaat. En ik probeer het steeds nog wat te verbeteren en kijken waar het gaat eindigen. Die oren Friezinnen valt boetende medailles. Margot Boer stelt teloor en wordt zonde op de 400 en 6e op de 1000 meter. Maar het Leenstra is vooral een van de grote favorieten op de 1500 meter. Maar correct op die dag is ze ziek. Minder kun je het ijs net treffen. Ik belde Justemon, ik wou even echt heel erg ervan. Dus wekken wist en probeerde ze dan nog even naar beneden te geven te eten. Maar ik voelde wel heel snel, het gaat gewoon net. En, het ziet er gewoon net in. Dus ik kon echt net starten. Wat werd is nog precies les van? Ja, maag- en termklachten. Zit je op Tuske? Ja, en ik moest spuien. Dus toen kwam ik de treppen nou voor zelf en probeerde je nog even naar buiten te gaan. Maar toen beneden weer, toen ging het direct weer net. Dus het ziet er echt net in. Toch wordt Leenstra beter en kiezen nog mooi van om 2 ritten. Maar de ploegenachtervolging helpt ze zilver en op de 1000 meter wordt ze 4e. Ja, ik kan nooit een seconde, want het is mijn goede timing, ik in deze staat net een seconde sneller kent. Dus dat 4e plak was nou hellehast, is het heest helbudden? Ja, dus voor jou zeker een heel goede plak en ik ben hartstikke blij mee. Ja, dus net geen teleurstelling? Nee, natuurlijk van tevoren niet graag een podiumplak wil. En juist ik, maar het ziet er net in. Ik ben juist ziek geweest en dan is dit denk ik een hele goede race. En er wie nog een WK dit weekend, maar op het WK Short Track in Sheffield koen de Friesen geen potten brekken. Sjenky Knecht zette mijn 12e plak op 1000 meter, zijn beste prestatie del. En de Nederlandse oorlogsploeg met Knecht en ook Daan Breusma full bot zijn waard in de hele finale uitskekelen. Sportclub Heerenveen dan. Zij speelden dit weekend met 1 League in Vitesse. Maar in het skaat van het eerste elftal had doelman Brian van der Bussen de laatste 8 man keihard werken aan zijn herstel. Een zwiere knibbelblessure die hij oproen in de tarrieding zorgde ervoor dat hij dit seizoen nog geen enkele minuut op doel stier. Maar Joen maakt hij dan eindelijk zien rentree bij de wedstrijd Jong Heerenveen in de beloften van de FC Greens. Het lotjende gezicht van Brian van der Bussen verriet dat hij er zin in had. Het moment dat hij lang naar touwwerken had, komt eraan. We tussen de piaan staan bij een echte wedstrijd.
8 maanden lang had hij nedergegaan om te herstellen van een schorde kruisbaan en nu maakt hij weer deel uit van de selectie. Ja, het is gewoon iets om naar uit te kijken. Ik train nu al wel 3-4 weken volop mee met de groep en dat gaat goed. Alleen ja, de wedstrijd is toch iets anders en het is gelijk tegen Groningen, dus dat is wel een heel mooie wedstrijd. Ben je klaar voor? 3, 2, 1. Goed zo! We treffen Van der Bussen bij hem thuis, dat hij te geren maar Zwansje Arno voetballen in de tuin. Je pakt onze bal af, hè? Ja. Kijk. Maar de hoen, Louis, wil ik mooi waan. Hij is weg, hoor. Just Arno de bal probeert te pakken, gaan wij even waarom naar juli 2010. Van der Bussen had correct perjocht gaan uit het ziekenhuis dat het goed mis is met de knibbel en dat hij 6 onjonge mannen uitskekelen is. Ja goed, dit is iets wat ik in mijn eentje zal moeten terugkomen en dat is voor mij nu de grootste uitdaging en ik zou graag nog eens een keer op het veld van Heerenveen staan en dat is mijn grootste uitdaging. Het contract van de keeper rent na dit seizoen aan en hij beseft meteen dat het met zo'n zware blessure dreig wordt om een nieuw contract te verdienen. En dan moet hij ook nog heel dol alleen revalideren in Zeist, 4 voort van familie en club. Daar had er het dreig mee. Ja, dat nog zo'n lange eind is dan. Hè. Dan zit je bij ongeveer 2 maanden ver na de operatie. En dan weet je dat je nog bijvoorbeeld minstens 4 maanden moet gaan. En dan heb je zo soms een keer een dag dat je zegt van... Ja, want ja, bedoel, je zat daar in Zeist op internaat, je zat daar vast, ik sliep daar. En het weekend kwam ik naar huis. Dus ja, dus soms zit je daar dan helemaal alleen weten. En dat hotel was ook een hotel waar weinig spelers sliepen. Alleen mensen die daar voor zaken misschien 1 dag sliepen. Dus het was geen gewoon hotel. Dus ik zat daar vaak alleen. Dus dat was wel het moeilijkste. Van der Bussen traint nu alweer een paar weken vol sla en maai. Een protte voetballers binnen als ze voor het eerst weer op het veld staan benauwd dat de blessure mogelijk weer weer omkomt. Daar had de België last van aan. Ik weet dat dat ook een van mijn sterke punten is, dat ik geen angst heb, zeg maar, in het uitkomen en zo. Dus dat moest ik gewoon behouden en dat heb ik, ja, die knie ervaar ik niet als zwak, zeg maar. Soms, je moet gewoon goed luisteren naar je lichaam, maar nu kan ik volle trainingen meedoen en totaal geen last meer hebben van mijn knie en vol erin gaan en niet met de angst van dat er iets zal gebeuren. Dus. Geef maar die kleine naam. Gooi maar met de struiken, dan duikt hij erin. Hoyt en zoon hebben intussen een trucje gevonden om de hoen te slim aan te wijzen. Ja, dat kunnen wij. In de 8 maanden dat Van der Bussen herstellen had hij collega's Stoer Ellegaard goed volgen. Eén ding is hem opvallen. Wat Steur nog niet heeft kunnen doen dit seizoen is punten pakken. En dat is misschien wel een beetje dan... Kijk, als Steur het super goed had gedaan, dan was het misschien voor mij hier afgelopen. Dus misschien krijg ik nu nog een kans en dat hoop ik. Ik zeg niet dat hij heeft het zeker niet slecht gedaan, maar hij heeft niet die punten gepakt, zeg maar. Dus ja, ik ben blij dat ik nog een kans krijg, of hopelijk nog een kans krijg. Dat zullen we zien, dat zullen we binnenkort zien. Daarvoor moeten we vanzelfs bij trainer Ron Jans wezen. Die krijgt aan het dilemma voor de kiezen om een kaart te maken tussen de keepers. Van der Bussen dochter in elk geval alles aan om Jans te uitzoeken. Hij is gretig en keept op de training als zijn lippen ervan aanhangt. Ja, nee, maar dat is ook een van zijn kwaliteiten. Een geweldige drive, Brian. Dus ja, we leven ook enorm met hem mee. Hij heeft al lang op dit moment gewacht. En daarna zien we wel of er nog keuzes komen of zoals jij het noemt, ja, dilemma's. Ja, want voorlopig bloedt Stoer Ellegaard de eerste keeper van Heerenveen? Ja, voorlopig wel. En we moeten wel zorgen. Kijk, als je na 7 maanden je eerste wedstrijd weer keept, wil niet zeggen dat je er al helemaal bent. Dan heb je nog meer trainingen en wedstrijden ook nodig. Dus, maar hier begint het weer. En na alle trainingen, hij heeft zo hard gewerkt. En het is gewoon geweldig dat hij nu weer in de goal staat. Stoer Ellegaard bloedt voor eerst dus de eerste man. De Deense keeper is aan de ene kant blij, maar de extra concurrentie, al is het echt een bedreiging. Of course, it always a threat when somebody comes back or a new goalkeeper comes in. But I just look at it as a positive thing. He can push me even more in training. So yeah, of course I'm going to be better when he's doing better than I'm doing better. Van der Bussen had intussen 2 keer praat met Johan Hansma over de toekomst. Hij hoopt op een nieuw contract en zolang dat onwis is, wil hij zien dat hij de man is dat Heerenveen opbouwen kan. Oh ja, ik wil gewoon niet de training tonen aan een trainer dat ik... hij heeft me nog niet veel kunnen zien keepen, alleen in de voorbereiding. Dus ik wil mij bewijzen. En dat probeer ik te doen. En hopelijk krijg ik dan nog misschien volgend jaar nog een kans toe om te tonen dat ik hier wel nummer 1 ben.
En van de hoen, daar wordt net van woen. Voor hè? Weer redding van Louis. Sportclub Cambuur had Aaron Vreed met Romme Sievers woen van de nummer lijst in de Jupiler League. In Almere City FC water woen met 4-0. Al na 11 minuten is Cambuur succesvol. Vanuit de rechterkant is het Dennis van der Wal met de voorzet op Mark de Vries. 1-0, een vlotte eveningstreffer en dat jouwt lucht. En daar is weer Dennis van der Wal en daar is ook weer Mark de Vries. Dan hebben we 26 minuten spelen en is het 2-0. En die score wordt in de eerste helft nog uitbreiden. Klungelen achterin bij Almere City. Dan is het Sander van der Heijden met het oersjoch en de derde treffer van Mark de Vries. Een hattrick. En in de tweede helft nog 1 keer Cambuur. Het is Sander van der Heijden die de eindstand bepaalt op 4-0. De tweede helft had je schriftelijk af kunnen doen. En dan is het eigenlijk een beetje heel blijven en zij konden niet. En wij willen heel blijven en dan heb je een smalle selectie en dan wordt het er niet beter op. Ja, en ik vind het jammer dat ze dan de tweede helft, dat je te weinig geboden hebt aan de mensen die je de afgelopen weken zo massaal ondersteund hebben. En dat vind ik dan jammer. Bij Harkemasse Boys werd er vreesd voor een leger in. Tal van spelers hebben bekendmaken dat ze de topklosser verlitten zullen. Martijn Barto gaat naar Sportclub Cambuur, Ale de Boer naar ONS Snits, Erik Jongeling gaat naar het Louter FVC en is de komst ook nog grut dat centrale verdediger Mart Dijkstra Harkemasse Boys verlitten zal. Cambuur-trainer Henk de Jong wil Dijkstra er in elk geval graag bij hebben. Ja, nou ja, ik heb ook bij de club aangegeven dat Cambuur zich gemeld heeft en daar heb ik inmiddels gesprek mee gehad. Maar ik heb ook een gesprek met Harkema gehad en wat dat gaat, wat eruit komt is nog niet helemaal bekend. Ik bedoel, ben je er zelf nog niet uit? Ik ben er zelf nog niet helemaal uit. Kijk, de onderhandelingen met Cambuur zijn gaande. Alleen ja, zolang er nog nergens getekend is, dan voel ik nog nergens volgend jaar. En mijn studie vind ik gewoon heel belangrijk. Wanneer hak jij de knop door? Als alle puzzelstukjes compleet zijn, dan heb ik een goed overzicht en dan kan ik een wijze beslissing nemen. En dan naar de wedstrijd, want Harkemasse Boys zit wat in de nederklits. De mannen februari begon nog wel behoorlijk spectaculair, maar een fjouwe league speeltje in de Rijnsburgse Boys. Maar in de volgende 3 wedstrijden was het nog maar 1 punt helle. Tjin op papier toch mindere tjinstanders. Sneun was de ploeg van trainer Peter Meindersma naar Barendrecht. En die ploeg zit op het 10e plak met 4 punten minder als Harkemasse Boys. De conclusie is enigszins zoer, maar zo'n bekendmaken is dat Peter Meindersma je trainer is van Harkemasse Boys, had de ploeg geen enkele wedstrijd meer woen. En door die teleurstellende resultaten is Harkemasse Boys net meer als een grieze middenmotor. 4 minuten hebben spelen, Barendrecht in de onval via die verdediger Almeida en de Lange, maar de eerste mogelijkheid, komt er correcte kwad op die facet van Almeida. Harkemasse Boys dan, met Martijn Barto leidt Stolk in de luren. Facet bij Van der Meulen rekt die bal net goed. Dit is Van der Wij. Met de vrije shitkongs. Eindelijk batten we eens wat. We noteren de 22e minuut. Barendrecht mist een 4-tal basisspelers. Speelt nou in een soort van fantasieformatie, maar krijgt hier de mogelijkheid nog via Tabbers. Maar die ziet het doel viesten te heeg. We zitten in de eindfase van de eerste helft. Dit is Tabbers. Die doet dat heel handig. Wordt balbezit voor Barendrecht. Nee, Van Eycken. Van Ouston, Van Eycken en Jacob de Vries. Jongen, wat doe je? Hij liet die bal los. En dan is het Almeida, de verdediger, die er heel vlug bij is. En in de 42e minuut zet hij de thuisploeg op een 1-0 vastsprong. Maar wat een flater van de doelman van Harkemasse Boys, Jacob de Vries. Mart Dijkstra. Nee, Oebele Skokker. Skokker ontnota totaal onzichtbaar. Dit is Barto. Stolk in opromje, levert 10 en dan met een glokje is dit Bishop. Bishop, mij de mogelijkheid. Samar en Ian de mogelijkheid voor Harvey Bishop. Barendrecht ziet het dan weer de onval. Mij de Lange. Dit is Van Eycken. In 1 keer naar Tabbers. Tabbers uit de draai. Zat er gevaarlijk uit. Harkemasse Boys is dus op jacht naar de liekmakker. Had ik meer balbezit, maar de echte kansen binnen van Barendrecht. Zou hier misschien mij Van Dommelen. Van Dommelen maakt het de wedstrijd uit. Nee, toch net. Er is een Reinder Slager. Hoe is het mogelijk? Zal ik de trainer Jack van den Berg van Barendrecht tinken. Er is een Reinder Slager nog. Dijkstra. Komt 4. Dan nog het schot van Bishop. Wat scheelt het? Hele meter. Hij beziekert het hield iets van Ouston.
Want van fatsoenlijke combinaties hoeft Harkemase Boys het een beetje net te hebben. Er zitten 4 in de blessuretijd. Harkemase Boys bezieken het nog een keer via Barto. Almeida liet die bal gaan. Hij denkt dat doelman Segers die bal wil pakken kan. Maar we krijgen nog een corner. Komt de doelpunt er nog? De corner van Skokker. Segers net en dan Bergsma, Arjen Bergsma. Maar miraculeus is het toch Mark Segers. Hij hoort zijn doel schien. En zo verliest Harkemase Boys voor de 3e keer op Riegen. En zakken de ploeg weer wat op een ranglist. En moeten ze zelfs nog oppassen voor de degradatiestreek. Ja, zo verliest Harkemase Boys de topklosser dus op een nij. Voor de 3e keer dus alweer op Riegen. En voor de 4e keer op Riegen waar er weer net woon. Een paar weken geleden schopten we elke bal, kans die we kregen, schopten we erin. En nu elke kans die we krijgen, die schieten we of hoog over of naast. Of ja, daarin zijn we niet scherp genoeg en dat is hartstikke jammer. Ben je er al een beetje moedeloos van? Nou, om heel eerlijk te zijn, wel ja. Inderdaad, we hebben nu 3 jaar gekomen verlenen, we van 2 wedstrijden thuis. En deze Saslemielig hebben we deze weer verlenen. Het lijkt hier naar 1 onder te komen, de beker maar helemaal leeg. Nou ja, wat mag je er aan waan? Ja, de teleurstelling is dus groot in het kamp van Harkemase Boys. Geen iemand die de degradatie op Harkema in de moeder neemt, maar stadig gewoon komt die rede streek wel heel dichterbij. De onderste 3 ploegen degraderen rechtstreeks. De ploeg der Boppen speelt nog play-off wedstrijden in degradatie. Brengt dus bij de Stoorn. Spakenburg gaat onder leiding. Die ploeg had 44 punten, nu 22 spelen wedstrijden. Liekevolle trouwens als de nummer 2. En dat is IJsselmeervogels. Spakenburg is de eerstkomende chinstander van Harkemase Boys. De boys zelfs dan, die vinden wij waarom op het 8e plak. Met 29 punten, u 22 spelen wedstrijden. En het god, met Sparta Nijkerk, de ploeg die er nog om spelen mat, is nog maar 6 punten. Oorsport dan. Friesland is stadig gewoon de provincie van het survivalen. Deze sport, dat de strijd met alle elementen aangaan wordt, groeit nog altijd in onze provincie. Juster wie alweer de 10e editie van de Survival Run in Koorstertille. Het jubileum waard extra glonjoen trok mij een NK bij de RUC. Het is maar de eerste divisie bij het survivalen. De strijd in de orenklassen wie likwols likkevoel, vooral om van jezelf te winnen, is daar de absolute uitdaging. Survivalen. Ik zei, je moet er toch wel een heel iets beetje gek voor wezen. Want waar hing het nou voor zijn lol minutenlang in een apenhang? Of thuistert hem of haarzelfs maar het rinnen troch een sleet? Mooi een beemstam op het schouder. Om die onder een als je al stikken en kapot binnen nog eens strohakken te matten. En dat door een parcours van meer dan 10 kilometer met meer dan 50 van zulke hindernissen. Maar er binnen toch 800 juster in Koorstertille, van jong tot oud. En dat is heel wat meer als het CNI-lijn. Plus dat natuurlijk de vrijwilligers in aantalingen maar groeit binnen, want dan ben je wat 300 mensen voor ons op een paard. En de hindernissen, wie vroeger in 2 fout, wie ben nu in 4 fout. En ja, het is net een vergelijking met CNI-lijn. Henk Angenent, winnaar van de halve stedentocht. Wie er ik? Is dit wat voor hem? Ik denk als ik 20 jaar jonger geweest was, had ik meteen ja gezegd. Maar nee, ik ben fysiek, mijn knieën en zo, dat moet je gewoon niet willen. Maar het is wel een hele mooie uitdaging, absoluut. De 800 mensen die de strijd omgaan in de survival binnen opdeeld in verschillende klassen van recreanten en de echte wedstrijdrenners. Hier de RUC'ers, zij strijden om het Nederlands kampioenschap. En dan moet de zenuwen er nog wel even uit voor de start. Dit is de torenhege favoriet. Al 3 keer won hij de nationale titel, Joost Veldhorst uit de Heurne. En dit is de plaatselijke favoriet, Piet Mulder uit Kollemersweg. Ja, ik zit er lekker in en ik weet het parcours helemaal uit de hollen. Dus wat dat betreft kan ik topscoren. 3, 2, 1. De start van het nationaal kampioenschap. En het is de favoriet Joost Veldhorst die er als een speer van trogiet. Al bij de eerste hindernis had er minuten voorsprongnaam op de concurrentie. Dit zijn de nummers 2 en 3, maar wij wachten op uw Piet. En die komt als zegde terug. Heel knap. En joggers, wat een souplesse van Piet Mulder uit Kollemersweg. Dan geven we een verder het parcours op. Het wachtje is weer op Joost Veldhorst. Hij moet hier een heel lange hindernis nemen. En dat doen wij even in vogelvlecht, want anders wordt het echt te lang. Ja, klasse joh. Intussen is de concurrentie nergens te bekennen. Dus Veldhorst kent deze hindernis op zijn gemakje dwaan. Om dan een beemstam op te pakken op naar de volgende hindernis. En dat is deze.
En ik hier het er nog 4 voorsprong op zijn concurrenten. En ik dit giet hem weer soepeltjes aan. Al 3 keer wie hij nationaal kampioen. Komt de vierde eroon, nou eens kan het hem net meer ontgaan. Hier de laatste hindernis. Maar dat word je vanzelfs wel met skinnehanden doen, dus vreet je we om een doekje. Skinnehanden en nog een slokje wetter en op naar de 4e nationale titel voor Joost Veldhorst uit De Heurne. En hij is er blij mee. De trainen komen spontaan. Ja, dat klopt, ja. Ik weet ook niet waar het vandaan komt, maar dit is echt... Dit is het 4e Nederlands kampioenschap op rij. Ja, en dan wordt er natuurlijk wel wat van je verwacht en je legt jezelf behoorlijk wat druk op. En als je het dan haalt, dan... dat geeft een kick. De concurrentie wie wel wat dichterbij kwam en finish net zo 4 achter hem. En wat docht Piet? Wat wordt hij? Hij wordt zegde. Heel knap als je tredje niet in het tussenklassement staan. Top 10, dat zit er misschien wel in. Dus, ja. Ben je zelf tevreden? Ik ben heel blij, ja. Ja. En bij de vrouwen wordt deze vrouw kampioen. Bianca Rogoer uit Bredenbroek. Maar bij het survivaljen is het net alleen nog de nationale titel die geldt. Het is vooral winnen van jezelf. Dat is het wichtigste. Sjog maar. Makkie! Makkie, joh! Waar wacht je hem op? Ja, je moet helemaal, ja. Ja. Zo. Ja. Dit voelt net daar. Dit voelt zeker net daar. Ik vind het bloot er soepel uit zijn. Is die rikkel weg? Maar als het dan al je kleer is, dan heerlijk in een warm bad. Denk je. Is dit wat lekker warm? Ik vind het wel lekker, hè? Net te koud? Nee, valt daar het water in het kanaal is scholig. Ja, en tak je dan door Simone Scheffer ook mooi. Ontsaf je de sport op deze manje. Toons je meer sport dan nu is Boppenslagcafé omtinken van shorttrack en lange baanrieden. Sjenkie Knecht en Daan Breusma en coach Jillet Anema. Zij scoren dan aan tafel. Nog een hele gezellige dag.